Brood. En dat is een geweldige verteller. En die gaan jullie geboeid houden voor een hele tijd. En ik ga jullie zeggen, het zal jullie niet teleurstellen. Luister goed, luister aandachtig. Hier komt jullie eigen Frans brood. Mijn moeder die kon goed vertellen en dan vertellen ze een verhaal. En meestal ging dat over zwarte kunst. En meestal speelde mijn opa of mijn overgrootvader daar wel een rol in. En op een gegeven moment gebeurde er iets spannends. Ze liep naar de kassen, we hadden zo'n grote ingebouwde kast. En op het bovenste boord, ja, ze moest op het jen staan, maar ik ga even bukken, want ik heb het hier bij me. Op het bovenste boord stond er een geldkistje. En ik dacht bij mijn eigen, we moeten toch vreed rikken zijn als dat helemaal vol met geld zit. Maar dan ging dat kistje open. En dat ging toen al moeilijk. En dan kwam daar een boekje uit. Stond wel op Rijkspost Spaarbank, maar het was geen bankboekje. En mijn moeder haalde dan daar heel plechtig allerlei documentjes uit. Ik ga dat ook even doen. Er zat bijvoorbeeld een boekje in. Feestzang van de heilige ter gelegenheid van de heilige wijding van de nieuwe Rooms-Katholieke Kerk op 27 mei 1841. Voor degenen die muzikaal zijn, die kunnen straks misschien wel even komen zingen. Er zat natuurlijk een foto in van mijn opa. Mijn overgrootvader die kon heel mooi tekenen. En er is 1 tekening van overgebleven. Dat was deze. Ik ben blij dat jullie zo instemmen, mompelen van dat is mooi. Mijn overgrootvader dat was ook iemand die heel nijstig was. Die was tuinman. En hier hebben we nog een getuigschrift, ik kan het niet helemaal voorlezen. Maar het lijkt wel of het voor mij geschreven is. Er staat namelijk in, hij kan hem als ijverig, trouw en eerlijk en ieder ten zeerste aanbevelen. Wat staat er nog allemaal in? Ah ja, nog een strooifoldertje. Ook weer ter gelegenheid van de plechtige feestinwijding van de kerk. En dat was het 18 zoveel. Wat dan mijn overgrootvader ook deed, dat was elk jaar opschrijven welke ramp er in de buurt gebeurd was. Zo was er bijvoorbeeld in 1844 een vlucht van Springkaan. En in 1846 oorlog in Amerika. Ik heb nagezocht, dat was niet de Amerikaanse burgeroorlog, dus ik vermoed dat dat een oorlog met Mexico was. En hier 1885 brandt bij Poezenier op Biervliet. En zo gaat dat ook, ik ga het niet helemaal voorlezen, anders is deze vertelavond wel heel erg lang vanavond. Maar het belangrijkste, en dan weer mijn moeder altijd een beetje mysterieus, dat was dit. Dat was een papiertje. We weten alleen maar, we weten niet precies wanneer het gedrukt is, maar we weten dat het na 1780 geweest is, want er staat een lied op over een beklagliedeken over het afsterven van Hare keizerlijke en koninklijke majesteit Maria Theresia van Wenen. Dus we weten dat, zij was in 1780 gestorven, dus we weten dat het van na 1780 is. Maar het belangrijkste was natuurlijk dit. Het lied van de dominee van IJsendijke. En het lied van de dominee van IJsendijke, dat lied, dat gaan we vanavond aanhoren. Het was namelijk een echt lied en toen Frits en ik vorige week even contact hadden, zei hij van Frans, weet je ook hoe dat lied gespeeld moest worden. En ik wist alleen maar van dit documentje, stond alleen maar op de wijze van de 4 gasten
Maar we hebben het gevonden. Applaus voor Frits nogmaals.